Dus wat doe ik? Ik heb om te beginnen een wortel. Ik kan ook deze nemen. Het zijn dikke wortels die je nodig hebt. Hè. En je snijdt die in twee. En van het deel wat overblijft, ga ik weer een stukje afsnijden. En daarin gaan we gat maken. De meeste mensen denken dat we gaan een gat boren. Dat doen wij dus niet. We maken een gat door het gebruiken van buisjes. Dat zijn echte buisjes die ik ook in doedelzakken stop. Want men denkt altijd, ik maak alleen maar instrumenten met recyclage, met herbruikt materiaal, maar we kunnen dus ook echte doedelzakken bouwen en echte fluiten en zo. Hè. Dus dat stukje komt nu uit die buis. Dat werkt een beetje zoals een klokhuisboor, hè. Maar dan in een wortel deze keer. Ik snij daar schuin een stukje af en we steken dat straks hierin. Maar dan moet er eerst een gat in gemaakt worden. Dus dit gat maak ik met een langere buis, omdat het stuk groter is. Zo. We halen dat daar weer uit. Zo mooi als je zo een boterham kunt verdienen. Hè? Ja. En we steken dat daar dus weer in. Zo. We gaan wat wij noemen een labium snijden. Dus je moet ergens klank uithalen, hè, uit dat ding. Dat is de bedoeling als muzikant. En dan nog liefst juist ook en harmonieus enzovoort. En we snijden dus nu de plaats waar de klank gevormd wordt. Zo, dat zit allemaal in elkaar. Het enige euvel is, zoals nu zeg, kijk, er zit een heel klein stukje dat blijft zitten en dat moet eruit. Voilà. Dus als alles goed gemaakt is, soms moet ik dat nog een beetje groter snijden, maar meestal komt daar nu geluid uit. Hè. Een beetje bijwerken. Dus als we dat daar nu allemaal mooi in vorm snijden. Want er zit nog iets in. Oh, het is eruit, het is eruit. Ja, dames en heren, wat was de titel weer? Ik weet het alweer.